Het indrukwekkende palmares van Freddy Maartens verdient nu een eerbetoon in deze aflevering van Belgasport. Mijn zware plein, dat ik heel gevoelig ben, veel te gelovig. Maar in de koers niet, hè. Dat kon ik uit mijn mannetje staan, hè. Op andere vlak misschien, ja, het is bewezen, financieel en dit en dat, ja, maar Freddy Maartens in de koers heeft niet doen wat ze willen. Il n'est pas parti trop loin, Bernard Hinault attaque, Marcel, ceci arrive, est-ce que Marcel s'en va pour Charony? Attention pour la ligne, stop! Marcel! C'est le retour de celui que l'on n'attendait plus, confirmé déjà au Tour de France, confirmé au championnat du monde. N'oubliez pas qu'à Oustuni, Freddy Maartens avait déjà été champion du monde, et de très très belle façon, c'était le temps de sa splendeur. Er wordt gezegd over jou, hij wordt de opvolger van Eddy Merckx. Ja, natuurlijk. Dat is misschien wel wat veel gezegd of zo. Ik ben al content, ja, als ik in een jaar iets win of zo, ben ik al volledig content. Maar om de opvolger van Eddy Merckx te worden, moet je bijna altijd winnen. Hè? Dat hebben ze vers voor de noot. Oh, Hé? dat vriend. Dat is Vlaamse neus. Zie je dat? Een beetje konijn, hè? Stuk of 8? 8,9 kilo. Wat een beest. Freddy Maartens groeit op in Lombardzijde, waar het altijd waait aan de Vlaamse kust. Door zijn overmacht in de jeugdreeksen heet hij al gauw de nieuwe Merckx. Eind 72 krijgt hij zijn kans bij de profs en nog wel bij het grote Flandria. De jonge Maartens wil zich koste wat het wil bewijzen bij de grote jongens. Maar zijn tomeloze dadendrang zal snel op weerstand stuiten. In 1973 mag Freddy Maartens al meteen mee naar het wereldkampioenschap in Barcelona. Eddy Merckx, de vaste kopman van de Belgen, is vastbesloten wereldkampioen te worden. Tussen Merckx en Maartens ontstaat een vete die nog lang zal duren. Als Freddy beroepsleider geworden is, dat was Merckx, hè. En Freddy komt erop en Freddy wordt dan afgeschilderd als de nieuwe Merckx. En Freddy heeft een probleem tussen worden. En dat voorval in Barcelona, ja, dat is zeker nooit geen winst opgeleverd en niks, hè. Integendeel, hè. Ja, rijden tegen de besten is nooit niet goed, maar ja. Dat trok ik er mij niet van aan, hè. Enkele ronden voor het einde demareert Merckx uit de kopgroep. Na een korte aarzeling gaat zijn jonge landgenoot hem achterna. Er was afgesproken dat je alleen mocht naar de kopmannen rijden, alleen, niet met geen concurrent in het wiel. En hetgeen dat ik gezien heb en gehoord, is hij alleen naar de eerste gereden. En dus dat was hij volledig in zijn recht en heeft dan ook de spurt aangetrokken. Wat kun je die jongen dan verwijten? Eigenlijk niks. Maar ook de twee medevluchters, de Italiaan Felice Gimondi en de Spanjaard Luis Ocaña, slagen erin om terug te keren. En die heeft dan ook niet 100% doorgereden, dan rijden ze al twee door. Dan is het Merckx of Maartens die wereldkampioen wordt. Het wordt een sprint. En in de laatste rechte lijn offert Maartens zijn eigen kansen op voor Merckx. Maar het kwaad is al geschied.
Merckx raakt niet meer voorbij het wiel van Maartens. Het moment dat ik ga om Merckx goed te lanceren, trek ik mijn gang en ik krijg Eddy op 4 lengtes. Dus Eddy moet al een hele kracht weer doen om aan de wiel te komen. En dan moet er iets geblokkeerd zijn. Ik heb nog omgekeken en zei, Eddy is nog goed? Ja, zegt hij. En op een bepaald moment zie ik Gimondi links passeren. Ik trek mij terug op gang. Ik ga erover gaan en Gimondi van hoe kijkt op de beelden, wijkt uit, vaselijn met zijn elleboom. En ik moet afremmen, want dan zit ik in de afsluiting in het publiek. Tot ieders verrassing wordt Felice Gimondi wereldkampioen. De ontgoocheling in het Belgische kamp is immens. Merckx steekt de schuld van de nederlaag op Maartens en de publieke opinie keert zich tegen de jonge Blaag. Eddy had een grote aanhang, hè. Voor de supporters had hij die niet. Buiten de manneken door allemaal zitten. Voor de supporters had hij 18, wat hij overhing, of 20. Die harde supporterskern van Merckx, die zijn dan bestempeld hebben als een verrader feitelijk. Hè. Dat feitelijk volgens mij nog altijd niet waar is. Hè, maar. En Merckx heeft er ook niks aan gedaan om dat te ontkrachten. Hè. Hetzelfde is het dat een wereldkampioenschap wordt gereden zonder dat er wordt gediscussieerd nadien. Dat was direct al een vijandschap bij. Er zijn altijd spanningen geweest tussen Merckx en Maartens. Hè. Tussen Maartens en veel renners, hè. Zeker van Belgische zijde. Hè. En dat heeft denk ik meer kwaad dan goed gedaan. Want het is belangrijk dat je vrienden hebt in het peloton ook. Hè. En je hebt niet anders als vijanden. Hè. Maartens werd niet graag gezien door niemand niet. En dan probeert je die man zo lang mogelijk onder u te houden. Hè. Ja, dat heb ik onder andere gehoord. Dat ze een paar kinderen samengekomen zijn om dus dat we gaan daar mee doen. Er is nog één die erbij komt voor de koek te delen. Ja, ze gunden hem willen wijnen, maar hij was er dan een sterren die toch won. Hè. 1975 is het jaar van de doorbraak. De tegenstanders, onder wie Eddy Merckx en Roger de Vlaming, bijten zich de tanden stuk op de onnavolgbare Maartens. Maartens was de enige renner waar ik schrik van had. In de spurt, als we naar de spurt gingen, had ik echt een angstgevoel. Want als hij hem op gang trok, was lekker een bom die ontplofte, zo echt een monster. Met de hulp van meesterknechten Michel Pollentier en Mark de Meijer stapelt Freddy Maartens de successen op. Als in 1976 de flamboyante Lommedrieses ploegleider wordt, heeft Maartens het rijk voor zich. Hij is nu de absolute nummer 1. Lomme, dat was een man die in een ploeg met 20 renners, die koos voor 1 man. Hè. En de rest was, de rest zat erbij voor spek en bonen. Hè. Ik heb altijd een sportbestuurder nodig gehad die bij me was. Die me wat kon leiden en zo. Ik was dat gewoon iets van mijn vader en al en dat had ik graag. Dan hadden andere renners die dat niet nodig hadden. Maar ik geef dat eerlijk toe, ik had dat nodig. Nee, ik denk dat Lom is daar binnengekomen en is bij Freddy thuis geweest en van dan af was het al zo. Hè. Hij zegt heeft tegen Karin gezegd, hij moet dat doen en dat doen. En voor de rest, het is de mijn, zegt hij. Lomme Dayan, die was de patroon, zowel op de koers als bij ons thuis. Die had eigenlijk niks te zeggen eigenlijk. He. Die nam bij ons de telefoon op, die zei wat dat ik moest klaarmaken van 9, dat ik moest verse soep maken. Ik weet nog heel goed, ik had een keer een blik soep open gedaan. Oh ja, dat was, moest minestronensoepen zijn en zijn vrouw kon dat best, ja. Hij wilde de baas spelen van ons, ja, zoals wij 2 kleine kinderen waren eigenlijk. Maartens had iemand nodig die hem leidde zo.
nu moet je gaan slapen, nu moet je opstaan, nu mocht je dat niet doen, nu mocht je dat niet doen. En Maartens had zo iemand nodig, want Maartens was voor mij had geen persoonlijkheid genoeg om dat alleen aan te kunnen. Driessen kon hem geweldig beïnvloeden. Hè? Driessen heeft hem eigenlijk toch wel enigszins gemaakt. Die heeft hem toch wel zo ver gekregen dat hij in die periode alles won. Hè? C'est excellent. Je n'ai pas arrêté mon chrono, là, je prenais Martens, j'ai l'impression qu'il a fait 11:05, j'attends confirmation. C'est le meilleur temps absolu en tout cas. Maartens kan het niet alleen in de spurt. In zijn eerste ronde van Frankrijk in 1976 is hij ook de beste tegen de tijd. Met de winst in de proloog is het meteen prijs. Un homme habitué de la victoire. Il est là tout près de moi, Gilbert. Là, à notre gauche, un Freddy Maartens, un habitué. Il brandit son bouquet, salue tout le monde. Tijdens de Tour maakt hij nog maar eens duidelijk wie de snelste sprinter ter wereld is. Er staat geen maat op Maartens. In zijn eerste grote ronde wint hij 8 ritten en de groene trui. Enkel Merckx deed even goed. Het enige dat nog ontbreekt om tot het rijtje van de allergrootsten te behoren is de wereldtitel. In Ostuni, in Italië, 1 maand na de Tour 76, ruikt Maartens zijn kans. Nog 4 kilometer en we weten wie wereldkampioen is. Alleen de Italiaan Francesco Moser kan Maartens nog van de overwinning houden. Quando lui è arrivato ho capito subito che non lo battevo perché lo sapevo che era veloce. Ik ga een eindje meer in aan Mozenburg. Niet volledig. Van een paar keer weggedemarreerd als de douane van tv. Ik heb gezegd tegen hem, ik zei, nu rijd ik niet meer op kop. Mijn ploegmaat komt erachter, ik zei, mogen nog 20 erachter komen. Mijn tegenstander nerveus, maar het is zelf een beetje zoals in de box. 500 meter nog, dit zit niet meer in de kaart van Maartens nu. Moser, houdt op. Sono partito, guardavo quello che faceva lui, poi è partito lui e non c'era più niente da fare. Moser nog aan de leiding, Freddy Maartens. Zit de trap op een onderdeel, Freddy Maartens komt. Oh, la. Moser is van ver begonnen, ja. Voor mij geen probleem. En dit is ver. En zij zijn er met Freddy Maartens, de auto van Moser. Freddy Maartens is wereldkampioen. Freddy Maartens is wereldkampioen. Francesco Moser tweede. Dus overwinnaar is Freddy Maartens. In het peloton is Freddy Maartens het gespreksonderwerp. Dès que Maartens s'aligne maintenant, on le voit comme super favori, il n'y a rien à faire. C'est un garçon très gentil. Oui. Et ce qui est embêtant, c'est qu'il gagne tout. Ik vond, dat was hem eigenlijk, dit is misschien wel raar gezegd, maar dat was eigenlijk een beetje vanzelfsprekend zo. Dat was zijn stijl, zoals een andere mens bijvoorbeeld een beenhouwer is. En wij leven daarmee. Ja, ik geloof het zelf niet dat het beter kan. Ik heb dus verleden jaar een formidabel seizoen achter de rug. En ik hoop dat het hetzelfde zou doen, maar ja, luister, ik denk, de strijd gaat verder. Ook in 77 wint Maartens waar en wanneer hij maar wil. In de Ronde van Spanje laat hij zijn groot talent als ronderenner zien. In deze ronde schrijft Freddy Maartens geschiedenis. Hij wint 13 van de 19 ritten, inclusief het Amarillo, het eindklassement. Nooit werd een wedstrijd zo gedomineerd door 1 renner. Ik denk dat ik het geluk had heb in mijn carrière dat Freddy had heb. Hè. Al de stress, al de spanning ging op Freddy uit. Hè. Freddy moest presteren, Freddy moest op top staan, Freddy moest winnen. En wij konden tussendoor een keer leren koersen feitelijk. Maar Freddy kon die stress meesteren. Maar in die jaren mag er geen probleem van. Hè.
Ronde van Spanje, 13 ritten winnen en dan moet je wel veel beter zijn dan die anderen. 13 victoires d'étape, c'est impressionnant quand même. Ouais, oui, c'est beaucoup, hein. C'est trop je pense. Een kleine week na zijn Spaanse triomf vertrekt Maartens alweer in een andere grote ronde, de Giro d'Italia. Hij wint de proloog en pakt de roze leiderstrui. Net als in de Vuelta overklast hij dag na dag het peloton. Niks lijkt de zegetocht van Maartens te kunnen stuiten. Een nieuwe eindoverwinning wenkt. Maar in de 8e rit slaat het noodlot toe. We zijn gestart en ik win de proloog voor mezelf en dan nog een paar ritten. Maar ja, ik heb ze allemaal gewonnen in die eerste week. En dan gebeurt ja, die spijtige van Marc Valenne. L'incidente è avvenuto a una cinquantina di metri. Dan zijn we elkaar gehaperd en met mijn arm in de afsluiting en gewoon afgekraakt. Het was lunatum, was kapot met een handbeentje. Moest operatie zijn. En dan maak ik vertrok naar huis. In 77 na die val in de Rome Italia is toch wel veranderd. Eerst en vooral, ik ben dus in de Rome Italia gebleven dan. En Lom heeft op mij ingepraat. Want hij zegt tegen mij, je kunt die Rome Italia niet verliezen. Hè. En ik heb de start van een bepaalde van die ritten. Dat ik zei, je kan dat niet verliezen. Hè. Michel Pollentier, die tot nog toe in de schaduw van Maarten stond, ontvouwt zijn talent en wint tot veler verrassing de Ronde van Italië. En dan gebeurt de ploeg. Dat was zijn nieuwe Paulin Pollentier. Dus de laatste dag in Milaan. Ik kwam daartoe met de sponsor. En Lom zag mij. En hij zei dat ik onmiddellijk moest vertrekken. Dat ik al zijn publiciteit ging wegpakken. Ik zei tegen Lom en ik zei, mag ik tenslotte toch mijn ploegmaat feliciteren? En als nadien, Lomme wilde hem dus per se laten starten in Zwitserland, omdat hij een startveld kreeg, maar ik denk dat dat hem helemaal kapot gemaakt heeft, die Ronde van Zwitserland moeten rijden hebben. Hè. Hij wilde nog de eerste rit, maar hij zat ingetaped, hij kon niet strekken naar zijn stuur. Freddy was daar niet klaar voor, hè. Hij ging niet trainen en die Pools moest rust hebben, die Pools heeft geen rust gehad en dat is voor mij de grote verrassing geweest van hem dat laten starten. Ja, dat was ik al waar toch. En dan ben ik dan ook uitgestapt. De valpartij in Italië, ik denk dat dat eigenlijk het scharniermoment geweest is in zijn carrière. Dat hij dan vanaf, ja, ik weet het niet, minder gemotiveerd was, minder ambitie had op de trein. Vanaf is hij inderdaad achteruit gaan. Hè. Hoewel Maartens nog herstelt van zijn zware polsblessure, wil Lomme Driesens hem al inzetten voor een stunt. Op de paardenrenbaan van Vincennes moet hij een sprintje trekken tegen Fakir du Vivier, het snelste paard ter wereld en het speelgoed van filmster Alain Delon. J'ai fait tout mon possible. Vous ne regrettez rien, vous êtes Non, ce que vous avez vu, c'est bien. C'est très bien. Maartens verliest met een neuslengte. En ook de rest van het jaar komt hij nauwelijks nog aan winnen toe. Niet alleen dat afzien, dat breken van die pols met dat Pollentier die uit de schaduw komt van Maartens. De Ronde van Zwitserland wint hem ook nog, komt dan terug. En Pollentier zegt, ik en niemand anders wordt hier kampioen van België. Voor de start tegen alle man. En hij wordt het dan nog ook. Hè. En dat was het begin van de jaloezie. Hè. Ja, dat was het begin, eigenlijk het begin van alles denk ik.
van de teleurgang van de Flandria-ploeg. Hij was gewoon dat ik zijn nacht was, hè. Dus en dan, ja, dan werd hij ook misschien beseft, achteraf had dat niet meer samen zijn. Hè. Inderdaad, dat was samen niet meer ook. Hè. De vriendschap was anders geworden. En ook het feit is dat Lomme dan een beetje mijn kant koos, ja, die successen. En dan in de winter dan is er plots waren we uitgenodigd op de Flandria-ranch in Torhout. En wie was er dan? Fred de Bruin. Hè. En Lomme de Ries was aan de kant gezet. Ik wist van niks. Dus ja, ik weet het niet, ja. Dat zijn er allemaal zaken dat je zegt, ja, bon. Achteraf denk ik daarover na, hè, dat je zegt, hoe komt dat nu, ja. In de Ronde van Frankrijk van 78 lijkt alles pijs en vree binnen Flandria. Maar schijn bedriegt. De rollen zijn definitief omgedraaid. Maartens wint 2 ritten en uiteindelijk ook de groene trui, maar Pollentier eist de hoofdrol op. Voilà la situation ce soir à l'Alpe d'Huez. Le docteur surprend le nouveau maillot jaune avec, écoutez bien, une poire en caoutchouc sous le bras droit. C'est la première fois. Anticlimax in de Tour. Michel Pollentier verovert op l'Alpe d'Huez de gele trui, maar bij de dopingcontrole wordt hij betrapt op fraude. Met wat later gemeenzaam zal heten de peer van Pollentier. Voor het eerst in de geschiedenis van de Tour wordt de gele trui uit de wedstrijd gezet. Michel Pollentier verlaat de ploeg. En Freddy Maartens verdwijnt uit het gezichtsveld van de camera's. Maartens heeft het zwaar. Hij sukkelt met blessures, bij Flandria rommelt het en thuis maakt hij zich samen met Karin grote zorgen over geld. In het begin liep het allemaal goed. Ja, hij was wereldkampioen. Maar dat ging waarschijnlijk wel veel te snel voor ons. We waren te jong, denk ik. Te jong voor geld te verdienen. Geld, als wij trouwden hadden wij niks. Niks. Ik geloof 14.000 francs in die tijd. Dat we kregen in envelopjes van onze trouwfeest. En dan heeft Freddy al stilletjes aan beginnen geld te verdienen. Er waren dan ook vrienden van Freddy die zeiden, ja, je moet een stuk grond kopen, je moet bouwen. Dan heb ik geïnvesteerd in allerlei zaken, zoals de Flandria Ranch, een fietsenhandel, een meubelzaak die dan afgebrand is. En zo al van die dingen. Ik denk dat je dat beter niet doet als je nog aan je carrière bezig bent. Ja, ik dacht dat dat zou opbrengen. Ik bracht niets op, dus. De investeringen van Freddy Maartens lopen falikant af. Hij krijgt het ook nog eens aan de stok met de fiscus, die ettelijke miljoenen frank van hem vordert. Koersen doet hij nauwelijks. De enige die mij kon laten was meneer de Mulenaar. En die heeft mij geholpen om de oorzaak te zoeken. En die mij een beetje hielp om door al die sommen van papieren door te gaan. De wilde is een kwaad beest, hè. En het is een West-Vlaams spreekwoord, hè. Maar het is wel juist, hè. Succes, het te veel geld, hè, die dat kan houden, dat is moeilijk, hè. Ik heb hem zelf een paar keer geïnviteerd geweest door Freddy en zijn goedheid dreef hem ertoe te overdrijven. Bijvoorbeeld, hij bood mij het beste diner aan met Dom Pérignon, als dat u iets zegt. En grote sigaren van Davido, heb ik dat niet nodig. Ik heb dat niet nodig, maar Freddy dacht, moet ik hier doen, hè. Ik ben de man, maar zo gaat dat niet in het leven. En zo is Freddy in 1978 toch in een probleem geraakt, hè, door een slechte entourage te hebben. Een Frans spreekwoord zegt, qui voyage avec les cochons doit manger le même pâté. En zo was dat ook. Je zat daar in een entourage en dat was niet te goed. En toen hem dan investeren. Eigenlijk is een sportman die goed verdient een gemakkelijk object voor een aftroggelaar.
En hij laat zich doen om bepaalde investeringen te doen die je niet had moeten doen. Hè. En Freddy was eigenlijk een jongen, die had eigenlijk alleen mogen koersen. Daarin was hij goed, dat had hij moeten doen. Koersen, eten en slapen. Als hij iets anders deed dat niet in zijn stil paste, was het mis. Ja, ik wist toch dat een brood kostte, ja, ik wist toch dat alles kost, maar ja, laat het eerlijk zijn, ik had niks verstand ervan. Ik geef dat eerlijk toe. Wij hebben dan ook begin wat te sukkelen en wat te betalen en altijd maar betalen. En dan heb je dus schuldeisers en een deurwaarder die langskomt tot een bepaald moment dat we, ja, ze kwamen ons meubels opschrijven, zijn allemaal verkocht op de markt in Veurne. En dan ja, ten slotte zijn we dan onze villa kwijtgeraakt. Dan zag ik de gewone putten, dus dan. Ik was alles kwijt. Op een bepaald moment hadden wij nog 500 frank, Karin en ik. Man wel nog iets zien, man elkaar. Hè. En toen is Romy gekomen ook nog in 78. Want het is geluk geweest dat ik een goede vrouw heb. Eindelijk had Freddy altijd iemand nodig achter hem voor een duwken in zijn rug te geven. Hij had ook dagen bijvoorbeeld dan als het heel slecht ging dat hij dagen in zijn zetel zat, dat hij er niet uitkwam. Dat wij zeiden, Freddy, dat kan toch zo niet verder, jongen. Bijvoorbeeld, morgen was koers en dan zei hij, het moment zelf, ja, ik ga niet. Dat was dan, ja, die moraal was weg. In die hele moeilijke periode moet ik wel zeggen dat hij dan misschien wel iets, ja, meer dronk of dat hij mocht. Ik denk wel dat het niet goed was voor hem. Waarom drinkt mensen vast te veel? Ja, dat hij problemen heeft. En hij kon nog niet drinken, dus. Maar het lost niet op, hè. Want dan zijn die problemen dan nog, hè. En weer beginnen drinken. En dan weer zeer kop. Kan niet. Hij was te zwak, hij was goed, hij was braaf en al. Maar ja, dat zijn je gaven niet voor een topsportman. Dat moet tegendeel. Hij had geen betere vrouw kunnen dromen. En zij is ook altijd zeer goed geweest. Zij is hem altijd gesteund. En zoals het in het contract staat, in goede en kwade dagen, altijd. En gebleven bij hem. Wij hebben nooit zo dicht bij elkaar zitten. Het is daarom dat we nog altijd samen zijn ook. Het is daaruit dat je de moed moet gaan en doen om revanche te nemen. Revanche kun je nemen en een gezin kun je niet alleen. Je moet met twee zijn. Ja, Romy was geboren dan in 78. We moesten verder. De kind moest naar school. En die hadden gaan rap, hè. Inderdaad, de jaren gaan snel voorbij. In 79 bakt Maartens er niks van. En ook het jaar daarop wordt hij zelden op een zadel gesignaleerd. De tv-commentatoren zijn verbaasd als hij nog eens in het peloton opduikt. Et ce qu'il faut remarquer dans ce peloton, c'est Mertens. Freddy Mertens fait partie également de ce groupe de la surprise générale. Nous voyons Freddy Mertens en premier plan maintenant avec We zijn op naar 80. Het was misschien het geluk met een ongeluk dat ik dan voor een Italiaanse firma deed. En dat ik in Italië woonde. Weg van hier, andere mensen kenden, andere ingesteldheid. Beginnen was ik nog de Maartens. Mensen kenden me nog, training ook. Dat is ons wel weer eigenlijk goed doorgebroken. En dan wij een goed gesprek gehad, mijn vrouw en ik, in de winter. Dat ze zei, vanaf nu moet je weer doen zoals we vroeger deed. Ik ga me al de problemen aantrekken. Van boekhouding en van die andere perikelen. Ik zei, als hij dat dan kunt, dan wil ik dat weer doen. En dan zijn we eraan begonnen. 1980 is weer een jaar om snel te vergeten. Tot plotseling een oude bekende opduikt.
Sta je in het kamp van de mensen die er nog in geloven of in het kamp van degenen die erin twijfelen? Die erin geloven, dat vind ik goed. Die er niet in geloven, dat vind ik niet goed. Maar ik wacht af. Freddy Maartens krijgt nog een kans bij de ploeg Boule d'Or van sponsor Willy de la Bastita. Die is voor het seizoen 81 raadloos op zoek naar een nieuwe kopman. Einde 80, geen toprenners meer. Wat moeten we doen? En toen is Guillaume op de proppen gekomen met het idee van... En als we nu eens Freddy terugnamen. Ik dacht van, Guillaume, Freddy, die is toch gestopt met koersen. Freddy, ja, ik heb al een paar keren met hem gebabbeld. Als ik er met hem bezig houd. Freddy heeft zoveel talent, jong. Hij gaat terugkomen. En ik ben bereid om er mij voor op te offeren en er dag en nacht mee te werken. Ik voelde dat het beter wordt, ja, want ik deed niks verkeerd. Zo leven zoals een pater, zeggen wij dan. Dat uur opstaan, gaan trainen, gezond eten, geen alcohol, verse groenten, verse soep. Ik was er een hele dag mee bezig. Alain Deroux wordt zijn eerste luitenant bij Boule d'Or. Freddy dronk graag een glas wijn en ons, geen wijn aan tafel. Zelfs Lomme kwam zelfs soms s'avonds op ons kamer kijken, onder ons bed, om te kijken of hij geen fles wijn lag. Als hij zit, Lomme, ik moet hem soigneren, nu moet ik rols doen, like vroeger en al. En Lomme kwam controleren, echt controleren. Driesens wil Maartens klaarstomen voor de Tour 81. De La Bastita twijfelt. Driesens heeft mij toen op mijn terrein gepakt met een marketingargument. En die zei me, Willy, we hebben geen ene die een rit gaat winnen, hè. We gaan het klassement van de bergen niet winnen, hè. Nee, Guillaume. Dus, ze gaat over ons niet veel babbelen, hè. Nee, Guillaume. Als we Freddy pakken, en we gaan met Freddy aan Tour de France, gaan er minstens de 2 dagen voor de Tour, en de eerste dag van de Tour, gaan er in alle gazetten staan, en allemaal gaan komen interviewen, en Boule d'Or, het gaat allemaal Boule d'Or zijn wat de klok slaat. En toen moest hij mij niks meer zeggen, want hij had gelijk. Want ja, ik kon mijn moeite een koers uitrijden. Ik moest er dan natrekken. Ik ging de koers uitgereden, waren van prijs. Ik kon zelfs geen koers tot het einde rijden. Dat was echt een ramp. Ik had al 150 kilometer treinsmorgen. En dan reed ik nog kermiskoers van 120. En dan deed ik gewoon mijn kleren aan. Eigenlijk 50 kilometer verder. Mijn hangmaker stond klaar en dan nog naar huis achter een derde. Maar dat wist er niet veel. Hè. Maar we hadden erin geschreven, maar een stap weer af. Iedereen dacht dat komt niet goed en dat gaat niet lukken. Nou, Lomme was er 4 mee bezig en dan op tamer en aan doen. Maar soms zag ik zelfs ook aan Lomme hoe dichter ton dan een Tour gingen en dan Lomme was een stuk te wanhopen. Dat echt niet meer lukte. Lomme die riep, als hij die door niet uitrijdt, dan pak ik hem toch niet mee. En toen heb ik een verbetering gezien in de koers van Liedekerke en door reed hij uit. Hij reed uit, en Lomme was lekker content. En Tom vertrouwde me dan in Middeliever. En dat was eigenlijk een eigen van de Tour. Ik had nog nooit prijs gereden in Middeliever. Ik ging daar niet graag naartoe, want er was de temperatuur zoals hier. Wat je dan moest slapen was hij schoon, dat was niet menselijk. Eten, ja, zo en zo. En dan ben ik gewoon achter die strijd afgestapt. Ik ga geen goesting mee. Zei die Lomme, ik zou maar hier blijven. Ik zal dezelfde rit doen op de renners. Want we gaan 2 uur vroeger vertrekken. Op parcours. Dan de vele lachen met mij. Op toe kwam in het hotel. Slaan aan het zwembad. Wat dat allemaal gezegd geweest is van... Hoeveel keer heb je gestopt en hoeveel keer heb je in de auto gezeten en hoeveel keer heb je gestopt voor te drinken en dit en dat. En dan eigenlijk lachen niet. Ik zei wie laat slacht, best slacht.
Ik had wat Maartens betrof geen enkele verwachting, tenzij de open ook voor hem, omdat ik het een super toffe gast vond. Dat ik dacht van oké, als ze maar niet afrijden en hij kan iets mee spurten en al is hem de 4e of de 5e of de 6e, dan heeft Freddy zijn examen meer dan is zijn examen geslaagd. Er is er niemand met de groeten maar al naartoe vertrokken. Hij was enorm stil, de eerste dag in de tour, zocht als je spanningen zult te zitten. Ja, ben ik wel in een tour, maar zit ik hier wel op mijn plaats en ga je mij de eerste nog niet belachelijk maken. Want je hebt geen zelfvertrouwen, want dan misschien 50 koers rijden en er 48 van op. Il arrive au départ du tour. Bah, c'est vrai qu'avec le palmarès qu'il avait, le journaliste pouvait se dire bah, qu'est-ce qu'il vient faire là, puisqu'il n'a pas gagné de course avant, pourquoi il vient là? En dat was echt wel zwaar. Ik wil niet zeggen dat het een olifantje was, zeker niet, maar het was toch het was geen postuur van een coureur eigenlijk. Hè. De eerste etappe in een tour, dan de ploeg, dat ze dikwijls keer naast ons komen. Ze zeggen, oh, je zit er en de kopmannen, eigenlijk een beetje lachend naar Freddy toe, wat gaan hun er komen doen. En we zitten hun rond te rijden, als de 14 dollar zijn allemaal thuis. We zien er allemaal niet veel op. We wachten echt af, wat gaat er gebeuren, mooi dat wel zien. De eerste rit was een zware rit. We moesten door de Alpe Maritime. Een paar hellingsjes van 1600 meter op en af. Lomme zegt tegen mij, maak dat hij uitrijdt. Maar Lomme wist, hij mag niet opgeven. Dat was het probleem van Freddy, altijd opgeven. Ik denk dat Lomme het gedacht was, als we een week kunnen uitrijden, hij gaat wat vermageren, de conditie gekomen, dan de moraal gekomen, en toen zijn we misschien vertrouwen. Ik herinner me nog, we op een basket, we naar beneden aan het rijden en Freddy viel plat. Ik zat er naast hem en hij riep naar mij, ala, zet een heel achterwiel. En ik gaf mijn achterwiel, omdat Dotters ver achter zat. En ik ben er zelfs met het laatste groepje binnengereden. En we waren nog 2-3 kilometers van de meet. En toen ik die anderen uitroepen, Freddy Maartens. En toen die anderen over Freddy Maartens. Zelfs in mijn achterhoofd nog altijd, wat is er nu weer gebeurd? eigenlijk gewoon in mijn hoofd, wat is er nu weer gebeurd? Wat goed nu weer zijn? En om dan dicht bij de meet komen, ja, in de ene keer Freddy Maartens had gewonnen. Hè. En we wonnen de eerste rit. In de eerste seconde zeg je, dat is een aprilgrap. En dan uiteindelijk, ja, realiseer je, het is toch waar. Ja, natuurlijk was dat natuurlijk een euforie tot en met. Allemaal met gedacht, wat kom je hier doen? En we zijn hier al direct in de eerste rit. dat was voor ons het grootste feest dat er was eigenlijk. Dat was op mijn verjaardag. En ik had het echt niet gehoord. Ik geloof dat ik bezig met de kleine aan het eten geven was. En plots stopt zijn pa. Die kwam binnen met de tranen in zijn ogen. En die zegt, heb je het gehoord op de radio? Ik zei, wat gehoord op de radio? Ik zei, ik heb niks gehoord op de radio. En Freddy heeft gewonnen. En ik zei, maar dat kan toch niet? Maar ja, toch wel, ja. Ja, dat was een mirakel eigenlijk, hier plots, ja. Freddy Maartens, on vous croyait mort et enterré, et finalement vous ressuscitez, et la victoire ici à Nice, alors. Oui, mais c'est toujours la même chose avec un coureur. Quand ça va bien, tout le monde est toujours autour, et quand ça va mal, tout le monde se fait enterrer, alors. Dan de dag, na de eerste dag is hij al thuis. Maar dan is hij wel verschoten, hè. Dat was een gelukstreffer. C'est vrai que les gens comprenaient pas trop comment ils pouvaient regagner une étape sans avoir, pour ainsi dire, couru, quoi, ou pas avoir gagné avant. Mais ça, c'est aussi l'athlète qui est capable de faire ça, c'est le champion qui est capable de faire ça, de disparaître complètement et puis du jour au lendemain ressortir et puis d'aller gagner comme il a pu le faire. Et après, il se pose la question sur la première victoire en pensant que peut-être à l'occasion c'est un coup d'épée dans l'eau.
qu'il n'y aura pas de suite. Malheureusement pour eux, il a confirmé. $200 zeker. Hij zei tegen mij, moet maar juist in het wiel steken van Kelly of van Schreuder, van Urs Schreuder. Als ik niemand in de wiel zit, dan zegt hij, vlieg ik dat wel. Goed, ik ben hem nog van voren hier en in het wiel van Kelly gestoken. De sprint behost, we komen weer aan de aankomsten. Dan was er weer maar Freddy Maartens. We wisten nou hoe dat ging tot. We zaten niet meer in ons achtergrond van dat goede slecht aflopen. We zeiden ja, dat is weer op bingo. In 3 dagen tijd, 2 ritten en dat is toch schoon, hè? Ja, en de Tour is nog niet gedaan, hè? Als de vrouw kwam terug, zeker als de tweede rit, en je moet dan zeggen, ja, eigenlijk heeft Freddy Tom bewezen, hij was weer de rapste van het peloton, hè. Dat was allemaal een beetje weg, maar daar heeft hij natuurlijk als een tweede rit wist hij weer, eigenlijk ben ik nog altijd de rapste van heel het peloton, hè. Freddy Maartens heerst weer in de sprint. Hij wint maar liefst 5 ritten en verovert voor de 3e keer in zijn carrière de groene trui. Ik ben enorm tevreden in de situatie dat ik nu ben, want voor mij is het een enorme opluchting voor het werk dat ik gedaan heb, want niemand weet wat ik ervoor gedaan heb. Niemand weet ook wat dat Tristes voor mij gedaan heeft. Natuurlijk een kleine hak bij de coureur zelf, maar kom, alleen is toch te moeilijk, want zonder Tristes was ik niet in de Ronde van Frankrijk. Na de Ronde van Frankrijk en de groene trui en zijn 5 ritten hebben we hem een goeie bonus betaald. En toen zei Guillaume, en nu gaan we ons prepareren voor de champion du monde. Na de Tour hebben we toen wat kermiskoersen terug beginnen rijden in België. En na de kermiskoersen kwamen we met de fiets naar huis. Freddy zegt, kom we beginnen voorbereiden op het wereldkampioenschap. Ja, hij was in de winning mood. Hij wist, ik ben rap. En in Praag, dat parcours lag hem, dat was niet heel lastig. Hij wist dat het een sprinter was. Hij deed er alles voor, toch? Zoals hij voor de Tour deed, alles. Maar, allee, voor de 2e wereldkampioen. En op een dag komt hij thuis, na de training. Zegt tegen mij, zegt hij, Karin, zegt hij, die volgende week zondag, voor dat fietsje over de meet rijdt, zegt hij, is wereldkampioen. Ik zeg, Freddy, meende hij dat nu? Ja, ik zeg, maar zeg, dat blijft onder ons, zegt hij. Tegen niemand zeg ik, zeg nee. Ik heb dat nooit tegen niemand gezegd, dat is de eerste keer dat ik dat zeg nu. En ik zeg, zijt jij nu er zo van overtuigd? Ja, ik zeg, vanaf vandaag ben ik ervan overtuigd. Il y avait d'autres grands favoris, je pense. Il y avait Moser qui était comme favori de Vlaminck. Moi j'en faisais partie, Saroni. Donc il y avait 2 Italiens, un Français. Freddy, je ne crois pas qu'il était mis dans les tout premiers. Parce que les gens avaient encore, un certain nombre de personnes avaient encore des doutes. Par exemple sur ce qu'il avait fait au Tour de France, quoi. Il a été présent au Tour de France pendant 3 semaines, mais maintenant ça doit être, il est fatigué, c'est terminé. Komt halfweg koers, een groepje weggereden van 6, dan nog een keer 5, dan nog een keer 8. En dan nog 1 persoon die bijgekomen is, Ino. In de finale, naar wie moest kijken? Een Italiaan.
Ja, die mannen waren toch echt in de meerderheid. À 4 tours de l'arrivée, signalons en tête dans ce groupe de 30 hommes avec une 45 d'avance. Moser l'italien, Saroni l'italien, Panizza l'italien, Battagli l'italien et Lord. La corsa l'abbiamo fatta noi italiani e gli altri avevano partecipato così a ruota, ecco. Saroni Thaler. Beh, la gara che doveva fare lui era di giocare in difesa, lui doveva stare coperto in mezzo al gruppo e spendere il meno possibile, che su quel percorso non poteva essere un corridore attaccante, questo sicuramente no. Il n'a pas trop bougé, il n'avait pas à bouger, et puis il a attendu le sprint. Non gli davamo peso, non abbiamo dato peso a Martin, certamente era il più controllato, era Hinault, in un arrivo come quello, perché l'arrivo era in cima alla salita e poi c'era 300 metri di pianura, una volata difficile quella, non era semplice la volata di Praga. Alors Saroni devant, il est évident que Saroni en cas de sprint c'est évidemment le mieux placé. La tattica prima della gara c'erano vari atleti che dovevano entrare nelle fughe, i Moser, i Baronchelli e tanti altri, però quando si arrivava agli ultimi 3 giri tutti dovevano lavorare per me, che ero più veloce. Moins de 400 mètres de la ligne maintenant, toujours Baronchelli qui emmène, avec Saroni dans sa roue, Saroni sera bien placé. Baronchelli fait un effort remarquable avec ici, Saroni qui est parti et Saroni qui va être champion du monde. Op 250 meter van de meet vertrok Saroni naar mij en twee. Maar ik stond wel het tandje kleiner als hem. Maar ik voelde wel, of zag al Hinault komen. Dan heb ik het tandje bijgestoken en ook vertrouwen. Saroni qui est parti et Saroni qui va être champion du monde, numéro 3 maintenant, Nicolas Lassalle qui est juste derrière. Et Saroni toujours, est-ce qu'il n'est pas parti trop loin, Bernard Hinault attaque, Marcel, ceci arrive. Est-ce que Marcel s'en va pour Saroni? Attention pour la ligne, stop. Premier Marcel, deuxième Hinault, troisième Saroni. Ik hoorde ik altijd van Saroni en van Saroni. Ik hoorde ik niks van Maartens of zo. En hij komt uit die bocht gevlogen met zijn handen in de lucht, recht naar mij. En ik zei dan aan Rob, ik zei, maar jong toch, zei hij, zeker dat hij gewoon bent. En wat anders, zegt hij. En ik kon dat niet geloven. Ik kon dat echt niet geloven. En die was zo gelukkig, En allee, het was praktisch, ik vroeg dat eigenlijk omdat ik dacht, dat kan niet voor ons. Dat is voor ons niet weggelegd. Voor de tweede keer wereldkampioen. Celui qui a couru le mieux de tous, c'est Freddy. Parce qu'il n'avait personne pour l'emmener. Il a choisi la bonne roue au bon moment. Mais ce qui faisait plaisir, c'est qu'il confirmait ce qu'il avait fait au Tour de France. En als toen niet, moest ik winnen. Ik had bijna nog niks verloren, dus. Maar Praag was mijn comeback. Hè. Surtout, on pense qu'il va continuer, que c'est pas simplement qu'une année. Je crois que l'année d'après, il a eu beaucoup plus de mal. Est-ce qu'il s'est déconcentré? Est-ce qu'il n'a pas pensé à s'entraîner de la même manière dans l'hiver? Toujours est-il que l'année d'après, il n'a pas réalisé ce qu'il avait fait l'année d'avant, quoi. De week daarna, ook dan bij Freddy thuis geweest en hij was weer kampioen geworden en alles, maar we zijn niet goed aan het verzorgen en alles. En toen was ik terug iets gesprongen. Zo. En ik herinner me nog altijd dat ik naar huis kwam met mijn vrouw, ik zit in mijn vrouw in de auto. Ik zei, kijk, ik weet niet dat het goed gaat zijn voor Freddy dat hij weer kampioen geworden was. En eigenlijk is dat eigenlijk uitgewezen, want daarachter was hier gedaan. Daarachter was het eigenlijk hier gedaan. En in 82 heeft Freddy niks meer gepresteerd eigenlijk. Est-ce que c'était pas un plaisir personnel qu'il a eu à prouver à tout le monde en 81 qu'il était toujours là,
Et en ayant montré ça, dire, messieurs, ciao, vous avez vu, je suis encore capable de faire des numéros, maintenant ça me suffit, quoi. C'est peut-être ça. Freddy Maartens is dan wel de regerende wereldkampioen, de financiële problemen zijn nog niet van de baan. De volgende jaren komt hij enkel nog in het nieuws door opgaves en spectaculaire valpartijen. En vaak zijn er geruchten over drankmisbruik en doping. Freddy Maartens hier aanwezig en die vandaag het startnummer 6 heeft. Maartens is nog maar de schim van de kampioen die hij is geweest en rijdt enkel nog kermiskoersen. Hij vertoeft nog tot 1987 in het peloton, maar de strijd met de fiscus duurt ook na zijn carrière voort. Sinds enkele jaren lijkt Freddy Maartens eindelijk rust te hebben gevonden. Die belastingperikelen zijn voor een groot deel opgelost. En het zelfvertrouwen heeft hij teruggevonden als hij gaan werken is in het Wielermuseum in Oudenaarde. En daar bloeit hij open tot en met. Is er heel graag. Er zijn veel mensen die gaan voor hem. En hij doet daar rondleiding. En allee, dat is precies een heel ander mens geworden eigenlijk. Een echte Vlaanderen is de renner die met Karel van Eijnendalen meeging met de stoomboot naar Amerika om daar 6 dagen te strijden. En geld mee te brengen naar huis, want daar konden ze heel veel verdienen. En dat waren de echte Vlaanderen. Maar niet zo renners die met reservetube over de schouder rijden, in slecht weer, noeste pedalslag en zo verder. Ik denk en ik ben 100% zeker van dat ik daar nu een stek gevonden heb. Hans dag kijk ik nooit naar mijn uurwerk dus. Wat is dat? Wat is dat nu? Camion. Poesjes.